Goedemorgen allemaal hier op de locatiekeuring bij Gebroeders van Manen in Ede. Mede namens mijn collega's. Afwezig zijn de nummers 5, 13, 21 en 32. We zullen na catalogus nummer 19 een korte pauze houden, waarna we de keuring vervolgen. Alle inzenders veel succes gewenst. Dear people from abroad, a very warm welcome here at the inspection at location at Gebroeders van Manen stables in Ede. We have church today, absent are 21 and 32. We will give a short comment in English too after each horse. Enjoy the live stream today.
Ja, dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 1. Een veulenboekhengst voor sterverklaring. Een jeugdige hengst, lang gelijnd, goede romprichting, goede schouderpartij, goede kruisligging. Rug zou een fractie sterker mogen, lendenen zijn mooi sterk. Beenwerk voldoende droog, de hoeven zouden iets royaler mogen. Paard stapt met tact en voldoende ruimte. In draf toont hij souplesse, veel afdruk en balans. Paard wordt vandaag ster verklaard. Result of number 1. It's a full book stallion for star decoration. It's a 3-year-old stallion. It's a long line stallion with a good breed expression, good shoulder position, good position of the croup. The back could be a bit stronger. The loins are strong. The hooves could be a bit taller. The walk was regular with sufficient length of strides. In the trot, he shows a lot of suppleness and good power in the hind leg. So this stallion is declared star today. Congratulations.
Dan hierbij de uitslag van de tweede Veulenboekhengst van vandaag. Catalogus nummer 2, eveneens 3 jaar. Een hengst met een voldoende edel hoofd. Iets lichter in de hoofd-halsverbinding zou die kunnen zijn. Een voldoende verticaal gerichte hals. Paard is lang gelijnd. Heeft een voldoende kruisligging. Voldoende hoogbenig. Ook de romprichting is goed. Het beenmerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. Ook is het paard voor week gecoat. In de presentatie en de beweging zou de hengst meer losgelatenheid mogen laten zien. Vooral in de stap zou de hengst resoluter mogen stappen. De draf was voldoende opwaarts, voldoende ruimte. Maar de hengst wordt vandaag geen ster verklaard. Dan zou beenwerk en stap overtuigender moeten zijn. The result of number 2. It's also a 3-year-old Volboek stallion. Sufficient breed expression. It's a long line stallion with a good upper line. High-legged, good direction of the body. The legwork could have more quality. Also, the pastons are very weak. Large hooves. In the walk, he could use, actually both in walk and trot, he could use his body in a better way. More suppleness, both in walk and trot. In the trot, he had an upward direction and a good length of strides, but also there we want him to use his back properly.
Dan hierbij de uitslag van het eerste hengstveulen van vandaag. Catalogus nummer 3. Een veulen met een aansprekend front. Mooi verticaal gerichte hals. Een voldoende edel hoofd. Hengstveulen die in de bouw wat opwaarts gebouwd zou mogen zijn. En wat meer beenlengte zou mogen hebben. Wel een hele goede kruislegging met veel lengte. Beenwerk is in zijaanzicht qua standen correct. Het linker achterbeen is een fractie Frans gesteld. Het hengstveulen stapt en draaft voldoende en krijgt vandaag een tweede premie. Result of number 3. It's colt, 3 months old. He gets a second premium today. He has a good breed expression. In the confirmation, we would like to see the direction of the body more uphill. He has a very good position of the croup. The walk and trot were sufficient, and so he becomes a second premium. Hierbij nog even de stokmaten van catalogus nummer 1 en 2. Catalogus nummer 1 heeft een stokmaat van 1,65 en catalogus nummer 2 1,66. The height and width of number 1 and 2. Number 1 is 165 and number 2 is 166.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 4. Een hengstweulen van 2,5 maand oud. Een voldoende ontwikkeld veulen met voldoende rasuitstraling. In de bouw zouden we hem graag sterker zien in de bovenlijn. Heeft correct beenwerk. Opvallend goede stap met veel lichaamsgebruik. Ook de draf, ruimte en voldoende takt. Misschien iets hoog ritme. Veulen waardeert zich op in beweging en krijgt daarmee een tweede premie. Result of number 4. It's a colt, 2,5 months old. It's a colt with sufficient breed expression. In the conformation we would like to see the top line stronger. The legwork is correct. The walk was very good with a good use of the body. Also in trot, it was regular and a good length of strides. This foal gets a second premium. Catalogus nummer 5, het merrieveulen, is afgemeld. Dan gaan we nu verder met de eerste groep veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. Number 5 is absent. We now start with the first group of young mares for studbook acceptance and star declaration.
Ja, we zijn begonnen met de rubriek 5. Eerste merrie in de baan is catalogus nummer 6. Een 6-jarige veulenboekmerrie. Merrie die veel rasuitstraling heeft. Een heel edel hoofd, veel expressie. Ook een mooie halsvorm, royale schouderpartij. Als we naar de bouw kijken, mag de merrie opwaarts gebouwd zijn. En ze mag wat sterker in de verbindingen zijn. Beenwerk, de achterbeen is rechtgesteld. Royale hoeven. In de stap zou de merrie meer regelmaat mogen laten zien, mag meer in verbinding lopen in de stap. In draf heeft de merrie voldoende buiging in het achterbeen. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. The result of number 6. Oh, mag ik nog even een geluid aan? Oh. De stokmaat van catalogus nummer 6 was 1,68 meter. Now the result in English. It's a mare with a good breed expression, very noble head and a good shape of the neck. If we look at the conformation, she is very downhill. We would like to see her stronger in the connections. The leg work, the stance of the hind leg is straight. In the walk, she could show more regularity. The trot had sufficient bending in the hocks. This mare is accepted in the stud book today. No premium, and her height at Withers was 168.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 7. Merrie die 5 jaar oud is. Merrie die in zijn geheel wat langer gelijnd mag zijn. Merrie met een voldoende sprekend hoofd. Bovenlijn zou wat sterker mogen. De kruis zien we graag wat minder hellend. Wat betreft het beenwerk zouden we graag de stand van het voorbeen wat correcter willen zien. De stap zou meer regelmaat mogen tonen. In de draf heeft de merrie voldoende ruimte en regelmaat. De merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. En haar stokmaat was 1,60 meter. Result of number 7. It's a 5-year-old volboek mare. The breed expression is sufficient. If we look at the conformation, she is a bit of a classical type of horse. Stocky build. We would like to see longer lines. Also, the croup is very sloping, and the back could be stronger. The legs, it's very towing in the forelegs. The walk was not regular, and the trot was sufficient. This mare is accepted in the stud book. No premium. Even een mededeling. Er staan 2 auto's voor de carport, waardoor ze er hier niet uit kunnen. Het is een Volkswagen Up en een auto met een Belgisch kenteken.
Dan hierbij de uitslag van de eerste groep merries voor stamboekopname. 4 jaar en oudere merries. Catalogusnummers 6 en 7 zijn opgenomen in het stamboek. En de catalogusnummers 8 en 9 zijn teruggekomen voor primering. We beginnen bij catalogus nummer 8. Is een merrie met voldoende jeugduitstraling. Een royale schouderpartij. Als we naar de bouw kijken, moeten we echt constateren dat de merrie in de aansluiting, rug, lenden en kruis sterker moet zijn. Zeker op deze leeftijd. Dus we zouden graag sterkere lendenen zien. Merrie die heeft hard beenwerk, royale hoeven. Merrie die stapt goed, draaft met een
hoog ritme, wel een goed achterbeengebruik, zouden wij iets meer ruggebruik mogen laten zien. De merrie wordt vandaag opgenomen met een derde premie. En op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 9. Een 4-jarige merrie die misschien wat meer jeugd mag uitstralen. Een merrie die ook wat royaler in de rassenstraling zou mogen zijn, meer behang zou mogen hebben. Maar als we naar de bouw kijken, is het een hele solide gebouwde merrie met een goede romprichting, een goede bovenlijn en een goede kruisligging. Merrie heeft voldoende droog beenwerk, ook royale hoeven. Merrie stapt ruim met voldoende lichaamsgebruik. In draf, de drafvorm zouden we graag wat anders zien, wat economischer en wat sneller in het achterbeen. Maar de royale bouw en de goede stap maakt dat deze merrie vandaag ster wordt met een tweede premie. En opgenomen wordt dus. Results of this group. We had 2 mares that came back for a premium. Number 8 is accepted in the stud book with a 3rd premium. It's a mare with a lot of youth, with a youthful expression. She could be stronger in the loins. The legwork has good quality. The walk and trot were sufficient. She is accepted with a 3rd premium. Her height at withers was 160. And number 9 is declared star today with a 2nd premium. It's a mare with long lines. She has a good top line, a good direction of the body, good shape of the croup. The legs are sufficient. She has a very good walk, regular, roomy, and also good use of the body. In the trot, we would like to see the hind leg placed faster under the body and more under the body. But she is declared star today. Congratulations. Height at withers of number 9 is 164.
Dan hierbij de uitslag van de eerste groep 3-jarigen. Bij het rondstappen viel al direct op dat het een kwaliteitsvolle groep was. Opgenomen in het stamboek is catalogus nummer 14. We hebben de merrie nog even terug laten komen om haar voldoende gelegenheid te geven om ontspannend te stappen. Maar ze is opgenomen in het stamboek. De 3 paarden die hier nog in de baan aanwezig zijn, catalogus nummer 11, 10 en 12, zijn alle premiewaardig. We beginnen bij catalogus nummer 12. Is een aansprekende, mooi gelijnde merrie. Merrie met een lange hals, goede bovenlijn, iets strak op de lendenen. Merrie met voldoende kwaliteit beenwerk, die stapt met lichaamsgebruik en voldoende ruimte. En laat veel functionaliteit in draf zien, met schakelend vermogen en een goed achterbeengebruik. Merrie wordt opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Dan volgt catalogus nummer 10. Een jeugdige merrie met veel front, lang gelijnde merrie, sterk gebouwd, hoogbenig. Merrie heeft royale hoeven, voldoende droog beenwerk. De stap die was in de individuele presentatie wat afgepast en kort, maar hier in de groep ging ze ruimer stappen. De draf toonde veel balans, was opwaarts en toonde veel afdruk. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek en ster verklaard, maar dan met een eerste premie. En dan op kop geplaatst catalogus nummer 11. Een hele jeugdige merrie die sterk gebouwd is, behendig, evenredig gebouwd is. Iets sterk op de lendenen, fijn beenwerk, hard beenwerk. Als we naar de beweging kijken, stapt de merrie actief, takmatig met voldoende ruimte. In de draf veel atletisch vermogen, veel afdruk, hoog van de grond. En deze merrie wordt dan ook ster verklaard met een eerste premie. Gefeliciteerd. Result in English. In this group of 3-year-old volbook mares, number 13 was absent. Number 14 is accepted in the stud book, no premium. Number 12 is, all these 3 mares here in the arena are declared star today. Number 12 with a second premium and the numbers 10 and 11 with the first premium. And number 11 had an excellent trot. Congratulations to the owners. Height at Widdes, number 10, stokmaat 1,66, height at Widdes 166. Number 11, stokmaat 1,63, 163. Number 12, 1,67, 167. And then we have the last one, number 14, also 163, 163.
hoofdstad.
Dan hierbij de uitslag van de tweede groep 3-jarige merries. In deze rubriek 5 paarden gekeurd en alle 5 zijn ze teruggekomen voor primering. We beginnen bij catalogus nummer 16, merrie van 1,70 meter. Een royaal ontwikkelde merrie, aansprekend, veel uitstraling, iets vroeg rijp, goede bovenlijn, romprichting zou iets opwaartser mogen. Merrie beschikt over goede hoeven en voldoende kwaliteit beenwerk. Merrie stapte met voldoende tact en ruimte. In de draf echter bleef de merrie op de voorhand draven, liep van het achterbeen af, bleef wat hoog in het kruis. Zouden we graag wat anders zien. De merrie wordt vanwege het fraaie rastype en goede stap opgenomen in het stamboek met een derde premie. Nee, of deze ook een tweede. Nou, niet. Dat zou ook wel zijn. Want hij moest ook opnieuw stappen. Dan gaan we verder met catalogus nummer 18. Ook een royaal ontwikkelde merrie. Merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben en iets lichter in de hoofd-halsverbinding zou mogen zijn. Wel een goede bovenlijn en een hele goede kruisligging, opvallend goede kruisligging. Het achterbeen is erg sabelbenig en de voorbeenstand is erg toontredend. Dat is jammer. De stap is krachtig en ruim. In draf ook voldoende balans, krachtig achterbeen. De merrie wordt vandaag ook opgenomen met een derde premie. Voor sterverklaring is het beenwerk helaas niet toereikend. Hele mooie merrie. Catalogus nummer 19 vervolgens. Dat is een evenredig gebouwde merrie met een lange hals die wat verticaler zou mogen. De merrie zou iets meer expressie in het hoofd mogen hebben. Goede bovenlijn. Beenwerk is voldoende droog. De stap was wat afgepast. In de groep ging ze wat beter stappen. In draf werd ze in eerste instantie voorgesteld met het hoofd wat te veel omhoog, waardoor ze wat ruggebruik miste. Maar we zagen toch veel vermogen in de merrie. Met name als het hoofd wat zakte, dan had ze een goede draf. En daarom wordt ze vandaag dan ook ster verklaard met een tweede premie. Catalogus nummer 17 is een rassige merrie. Voldoende jeugduitstraling die wat sterker in de bovenlijn zou mogen zijn. Beenwerk is correct gesteld. De stap heeft voldoende ruimte en voldoende tact. De draf is functioneel. Deze merrie wordt ook ster verklaard met een tweede premie. Catalogus nummer 15 is een merrie die veel spanning toonde. Het is een langgelijnde merrie met ruim voldoende rasuitstraling. Voldoende kwaliteit beenwerk. Merrie die stapt in eerste instantie wat gehaast en afgepast. Dat had waarschijnlijk met spanning te maken. In de groep ging ze beter door het lijf stappen. In draf viel de merrie positief op. Met schakelend vermogen, met veel balans, goed achterbeengebruik. Ook deze merrie ster met een tweede premie. Gefeliciteerd. Then the results in English. We had a group of 5 3-year-old full-book mares. And they all came back for the premiums. The first 3 mares got accepted in the stud book and were declared star with a second premium. It's number 15, number 17 and number 19. Oh, I miss a horse? Oh yes, okay. Then we have number 18 and 16. They are accepted in the stud book with a third premium. Congratulations to the owners. Dan heeft u van mij nog wat stokmaten te goed. Catalogus nummer 15 was 1,62. Catalogus nummer 16 1,70 meter. Catalogus nummer 17 1,64. Nummer 18 1,66 en nummer 19 1,63. Hoe laat is het?
Beste mensen, we gaan even een half uur pauzeren. Om 1 uur zien we u hier graag terug voor het vervolg van de keuring. We have a break now, a short break of 30 minutes. About 1 o'clock we continue with this inspection here.
Zo hè.
Catalogus nummer 23 wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Het is een jeugdige merrie met een fraai hoofd, mooie halsvorm, evenredig gebouwde merrie. Merrie met correct beenwerk. Merrie die ruim stapt, resoluut stapt, goed aansluit. De draf komt vandaag helaas niet uit de verf en dat maakt dat de merrie vandaag opgenomen wordt. Zonder premie. Haar stokmaat was 1,64 meter. Result of number 23. She is accepted in the studbook today. It's a mare with a more than sufficient breed expression, well-proportioned build, good quality of the legs. The walk was very good, roomy and regular. The trot, however, lacked power and lacked regularity. So today she is accepted in the studbook. Her height at width was 164.
Ja, dames en heren, de laatste groep 3-jarige merries voor stamboekopname. In deze groep 4 paarden gekeurd. Afwezig was catalogus nummer 21. En opgenomen in het stamboek is catalogus nummer 23. Deze 3 paarden zijn teruggekomen voor primering. Eerst de toelichting van catalogus nummer 24. Dat is een langgelijnde merrie die meer expressie in het hoofd zou mogen hebben, ook meer neklengte zou mogen hebben, wat meer behang. Dus in een rasuitstraling zou ze wat rijker mogen zijn. De merrie heeft een goede bovenlijn, een lang kruis die iets hellend aandoet. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is goed. In draf loopt de merrie iets van het achterbeen af. Zouden we graag zien dat ze meer gedragenheid toont. De merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Catalogus nummer 22 is een merrie met een wakkere uitstraling, een edel hoofd, een mooie halsvorm. Merrie die iets sterker in de bovenlijn zou mogen zijn, ook iets minder hellend in het kruis zou mogen zijn. De bouw van het achterbeen zou iets correcter mogen. De stap sluit voldoende aan, mag daarbij iets meer door het lijf stappen. In draf heeft de merrie een mooi gebruik van het voorbeen, voldoende achterbeengebruik. De merrie wordt ook opgenomen met een 3e premie. En tot slot catalogus nummer 20. Aansprekende merrie, mooie voorhand, mooie halsvorm. Het hoofd zou een fractie edeler mogen. Merrie is evenredig gebouwd. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De hoeven die zouden wat royaler mogen, wat meer versenen mogen hebben. De merrie stapt goed, draaft misschien in een iets hoog ritme, maar wel met voldoende snelheid in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag sterverklaard met een 2e premie. Gefeliciteerd. Now the result in English. This was the last group of 3-year-old volbook mares. We judged 4 horses in this class. Absent was number 21. On the first place, number 20. She is declared star with a 2nd premium. Very nice shape of the neck and well-proportioned build. Good quality of the leg work, a good walk and good trot. So she is star with a 2nd premium. The other 2 mares, numbers 22 and 24, are accepted in the studbook with a 3rd premium. Dan nog de stokmaten. Catalogus nummer 20 is 1,64 meter. 22 is 1,62, 23 1,64 en 24 1,63. Height at Withers. Number 20 is 164, number 22 162, 23 164 and 24 163. The next class will be the studbook mares for star decoration. We gaan verder met de rubriek graadverhoging.
Ja, we zijn verder gegaan met de rubriek stamboekmerries voor sterverklaring. Catalogus nummer 25, 5-jarige stamboekmerrie met zeer veel rasuitstraling, prachtig hoofdje, mooie halsvorm, hele fraaie voorhand. Merrie die zou in de bouw iets opwaartser gebouwd mogen zijn, ook het kruis wat minder hellend mogen zijn. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, is ook correct gesteld. Helaas kwam de stap vandaag niet helemaal uit de verf, daar missen echt tact en regelmaat. In de draf heeft ze een hoog ritme en zou ze het achterbeen meer onder de massa mogen brengen. Hele mooie stamboekmerrie, maar vandaag geen premie. Tekort in beweging. Result of number 25. It's a 5-year-old studbook mare with a lot of breed expression, very noble head, long manes, good shape of the neck, a light head to neck connection. It's a long-lined mare, but she could be a bit stronger in her back, and the croup could be less sloping. Good quality of the leg work. In the walk, she lacks regularity, and in the trot, she could use her hind leg. She could show more carrying capacity. The height at Withers was 166. De stokmaat van deze merrie was 1,66.
Yes, het keuringsresultaat voor catalogus nummer 26. 4-jarige stamboekmerrie. Merrie met ruim voldoende rasuitstraling, mooie halsvorm. Merrie die een royale schouderpartij heeft. Merrie die we in de bouw graag wat sterker zouden willen zien in de bovenlijn. Ook iets opwaartser gebouwd. Kruisligging is goed, zou iets meer lengte mogen hebben. Het achterbeen is vrij recht gesteld. De stap was in eerste instantie wat rommelig, werd later wel beter. In draf was wel veel spektakel, maar eigenlijk zou het achterbeen meer mogen doortreden. Het paard mag zijn rug meer gebruiken, dus vandaag geen premie. Result of number 26. Number 26, more than sufficient breed expression. The confirmation we would like to see the top line better. The position of the group is good, but could have more length. If the stance of the hind leg is straight, in the walk she could use her body more, and in the trot she could show more carrying capacity. Her height at Withers was 161. De stokmaat van catalogus nummer 26 was 1,61 meter.
Catalogus nummer 28. Een merrie met voldoende rasuitstraling. Lange hals zou iets meer neklengte mogen hebben. Merrie die iets opwaartser gebouwd zou mogen zijn, is erg hoog in het kruis. Ook de bovenlijn zou wat sterker mogen. Merrie die kan op dit moment meer overtuigen in de stap. Daar mag ze meer tact en regelmaat tonen. In de draf toont de merrie veel souplesse. Zou daarbij wel het voorbeen meer uit mogen leggen en ook het achterbeen meer onder de massa mogen plaatsen. Vandaag niet geprimeerd. De stokmaat was 1,63 meter. The result of number 28. It's a mare with sufficient breed expression. The conformation. She is very high in the croup and her top line could be stronger. The legwork was sufficient quality. The walk lacks regularity. In the trot she shows suppleness, but she could show more carrying capacity. Height at Widders was 163. She doesn't get a premium today.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 30, 4-jarige stamboekmerrie. Merrie met voldoende rasuitstraling. Merrie die een zware korte hals heeft en ook neklengte mist. In de bouw zouden de merrie graag wat opwaartse zien. Ze is hoog in het kruis. Ze heeft een royale schouderpartij. De bovenlijn zou wat sterker mogen. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ja, in de stap en draf mag ze meer overtuigen. In de stap, met name naar de draf, heeft ze wat moeite met de takt en regelmaat. En in de draf heeft ze een hoog ritme, is ze erg aan het zoeken naar de balans. Vandaag niet geprimeerd. Haar stokmaat was 1,60 meter. Result of number 30. The height at width is 160. Sufficient breed expression. She has good manes. The neck is very heavy and short. She could also have more length in the poll. In the conformation, she could have a more uphill direction of the body, and also the top line could be stronger. The legwork has good quality, good hooves. In the walk, she could show more regularity, and in the trot, she has a very high rhythm, and she lacks balance. She doesn't get a premium today, and her height at width was 160.
Catalogus nummer 31. Merrie met een edel hoofd. Merrie die evenredig gebouwd is. Kruis zou wat minder hellend mogen zijn. Merrie die droog beenwerk heeft. In beweging is zou de merrie meer tact en regelmaat mogen laten zien. Met name linksachter. En dat is de reden dat ze vandaag niet geprimeerd wordt. De stokmaat was 1,63. Result of number 31. It's a mare with sufficient breed expression, noble head, well-proportionate build, clean legwork. She lacks regularity in both walk and trot, so she doesn't get a premium today. Ja, de laatste groep van vandaag. Een groep met 7 stamboekmerries. De catalogusnummers 25, 26, 28, 30 en 31 zijn vandaag niet geprimeerd. En de catalogusnummers 27 en 29 zijn teruggekomen voor primering. Eerst catalogus nummer 27. Een hoogbenige merrie die iets meer luxe zou mogen uitstralen. Merrie beschikt over een goede romprichting. Het achterbeen is sabelbenig. De merrie toont een vlotte stap met voldoende lichaamsgebruik. In draf zou de merrie meer balans en meer souplesse mogen tonen. Vanwege de goede stap en de reale bouw krijgt de merrie een 3e premie vandaag. En dan op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 29. Merrie met voldoende rasuitstraling. Die evenredig gebouwd is, die misschien iets sterker mag in het middenstuk. Merrie die droog beenwerk heeft, in stap takmatig stapt, sluit voldoende aan. Draf toont de merrie souplesse, zou er bij het voorbeen iets meer uit mogen leggen. Al met al wordt deze merrie vandaag sterfverklaard met een 2e premie. De stokmaat van die merrie, nummer 29, was 1,61. En ik zal de andere merries ook even noemen. Oh, dit heb ik al gedaan. Catalogus nummer 27 krijgt u nog van mij en die was 1,67. 1,61. Ja, klein. In Engels? Ja. The result of the last group of today, the studbook mares, we judged 7 mares. And the numbers 25, 26, 28, 30 and 31 didn't get a premium today. Then we have
number 27. She got a third premium today and a declared star today with a second premium, number 29. Hiermee zijn we aan het eind gekomen van de locatiekeuring hier bij de Gebroeders van Manen in Ede. Bedankt publiek voor de aanwezigheid en bedankt het team van Stal van Manen voor de plezierige samenwerking. We hebben een mooi weer bij gehad. Goede resultaten, met name bij de 3-jarigen. Aanstaande zaterdag is er een nieuwe locatiekeuring in het zuiden van het land bij Stal Spliethof en Stal Stan Derksen. We hopen u dan weer te zien. Of natuurlijk is er ook weer een livestream dan. Voor nu een goede reis naar huis en nog een fijne dag. Ladies and gentlemen, this was the end of the inspection at location here at Van Manen Stables. We had a good quality today, especially with the 3-year-old horses. We hope you enjoyed the live stream. We have another inspection on Saturday and you can watch it on live stream again. Have a nice day and see you again.